goedemorgen. Kom maar in. Ze hebben honger, Willem. Ja, dat hebben ze wel nodig met al die jongen. Dus dit is jouw Valhalla? Ja, dat is mijn Valhalla, ja. Hier heb ik al mijn vogeltjes. Dus kijk, er zijn een paar twee uit. Die ben vannacht geboren. Ja. En hoe gaat het met de jongen op dit staat? Ja, dit gaat goed. Ik heb een dikke 100 jongen al, dus dat gaat goed. Ja, dat gaat, ik ben best tevreden. Januari, dan heb je de wereldshow hè, in Zwolle. En daar ben je nu voor aan het kweken. Om wereldkampioen te proberen te worden. Daar moet het gebeuren. Daar moet het gebeuren, ja. Ja. Die zijn vannacht ook uitgekomen. Als een leek jou vreegt, wat heb je daar op die zolder? Wat is er jou dan? Nou, dan zeg ik, heb ik een wietplantage, maar ze zien hier allemaal licht. Maar nee, ik heb hier allemaal kanaries en dat is mijn lust in mijn leven. Want hoeveel kanaries zitten hier nou op dit staat? Op het moment zitten hier een dikke 200 kanaries. Dit is niet mijn toptijd, dit jaar. Het is nog nooit zo goed geweest als dit jaar. Als kind zijnde had ik ook kanaries. Maar toen was het, hoe bonter, hoe mooier. En toen ben ik hier naar Friesland verhuisd. En toen ben ik eigenlijk lid geworden van de Leeuwarden Vogelvrienden. En ja, toen ben ik me echt gaan specialiseren in de diverse kleurslagen. En het gefluit al om je heen. Maar ook als je jongen uit ziet komen en gewoon het leven ervan. Dat vind ik echt prachtig. Jouw bent van origine geen Fries, hè? Nee, ik ben een oprechte Haarlemmer, zeg maar. Daar ben ik hik en tuin. Maar voor het werk ben ik naar Friesland toegevoegd. En jou bent hier al een tiert? Ja, 21 jaar. En hoe bevalt dat, van Haarlem naar Friesland? Ja, perfect. Perfect. Ja, ik hoef niet meer weer om.